Willem Mennokoop, welkom. Ja, goed om terug te zijn. Waar zijn we? Althea, ik moet even nadenken. Ja, ook in Spanje. Althea in Spanje, ja. En gisteren was het 15 graden. Ik dacht dat ik hier kwam voor de warmte, maar vandaag is het weer lekker weer. En gistermiddag heb je een lezing gegeven. Ja. Hoe vond je dat? Ja, ik vond het, ik geef veel presentaties Ja. en ik vond het een hele leuke zaal. Het was een mooie zaal, maar ook goed gevuld. En met leuke mensen, interessante mensen. Er zaten gelukkig ook best veel vrouwen in de zaal. Ja. Ook best veel mensen die wat jonger waren. En voor mij is het belangrijk dat ik wat voel uit de zaal, dat er wat terugkomt. Nou, er kwamen veel mensen met vragen. Ja. En ik denk de vragen die er waren goede vragen. Het waren niet mensen van, nou met die wereldverkoop, daar ben ik het helemaal niet mee eens. Maar ze gingen meer... Nee, ik was duidelijk niet met ABN AMRO of met ING op bezoek. Ja, ze wilden juist meer de diepte in. Ze gingen meer een vervolgvraag stellen over iets wat je, denk ik, gesteld hebt. Nou, ik denk, kijk, de mensen die jullie bereiken, dat zijn toch een hele hoop mensen die zelfstandig zijn. Ja. Zelfstandig denken. Ja. Belangrijk in deze wereld. En grappig, er waren natuurlijk ook een hele hoop mensen die nog niet bij jullie krant zijn. Ja. Maar die het gewoon ergens in het plaatselijke blaadje of zo hadden gelezen, Ja. of op basis van de mailing. We hadden het zelf eigenlijk niet bekendgemaakt, want als wij het zelf bekend hadden gemaakt, ik dacht dat het alleen voor jullie klanten was. Dus, Oh. Nou, dus als ik dat op Twitter had gezet, hadden misschien nog wel meer mensen. Ja, volgende keer gaan we het nog een keer doen en dan ga je het wel. Dan maken we reclame. Ja. Nou, ik denk dat het, ik leer altijd. Ik zit ook al een paar jaar in het vak en ik heb heel veel dingen weer opgestoken. En ik denk dat het leuk is om met de kijkers die hier kijken, om een paar dingen eruit te halen van waar ik gisteren over gehad heb. Actuele zaken, denk ik. Dat speelt nogal veel, hè? Er speelt heel veel op het wereldtoneel en ik denk dat het goed eruit te halen is hoe jij kijkt op dit moment wat de krachten die actief zijn in de wereld, hoe de krachten verdeeld zijn en ook welke kant het op gaat, denk ik. Ja. Want het is heel belangrijk voor beleggers. Ja, ik schreef natuurlijk in 2013 de Big Reset, waarbij ik sprak over Financial Endgame. Dat klinkt altijd alsof de wereld gaat instorten, maar dat betekent eigenlijk dat we aan het einde zijn gekomen van de dollar als enige wereldmunt. Einde een beetje van de Amerikaanse hegemonie. Nou, met alles wat we afgelopen jaar hebben gehoord over de opkomst van de BRICS-landen, het succes ook wel eigenlijk van de BRICS-landen, Saudi-Arabië denkt er nu zelfs over om aan te sluiten, Verenigde Arabische Emiraten, kan je dat niet meer weglachen. En ik ben zelfs een nieuw boek aan het schrijven, gisteren niet verteld, en dat is eigenlijk de BRICS Reset, een vervolg op de Big Reset, omdat er nu zoveel aan de hand is. En ik denk dat er nu een periode terechtkomen, en de Duitse bondskanselier heeft dat laatst ook gezegd in Peking, waarin we overgaan van wat we dan een unipolar world noemen, dus een wereld met maar één pool, de dollar, waar alles omheen draait, naar een multipolar world, een wereld met meerdere polen, waarbij de dollarsysteem blijft bestaan, maar ook een door het BRICS geïnitieerd handelssysteem, misschien handelsmunt gaat ontstaan. Maar dat zijn processen die zijn lang, die kosten tijd. En daar gaat zo 5 of 10 jaar overheen, omdat allemaal... En aan de andere kant, je liet ook 2 plaatjes zien over de BRICS-landen, dus niet alleen de 5 landen, maar ook de landen die ze... De vrienden, zeg maar. De vrienden, en dat was een tijdbestek van een paar jaar. En als je liet het zien aan 2 plaatjes van de wereld... Nou, dat is best schokkend, hè? Ja, dus het gaat toch best wel snel. Ja, dus dat weten veel mensen niet. Er zijn nu meer dan 140 landen die doen niet mee met de westerse sancties tegen Rusland. Ja. En dat zijn alle landen in Midden-Amerika, alle landen in Latijns-Amerika, alle landen in Afrika, alle landen in het Midden-Oosten en de meeste landen in Azië. En dat zijn dus, je zou kunnen zeggen, neutrale landen, maar eigenlijk weten we door die BRICS-ontwikkeling dat zij als vrienden van de BRICS kunnen worden gezien, de meeste. Ja. En China is de grootste handelspartner voor de meeste van deze 140 landen. Dus die landen zijn eigenlijk een beetje afgedreven van Amerika en het Westen. En voelen zich eigenlijk meer thuis bij de BRICS-groep van landen. En China is heel slim om die landen als het ware aan zich te binden en met goedkope leningen. En China gaat steeds meer de rol van... Wat Amerika in het verleden heeft gedaan. Ja, die hebben het kunstje Als jullie dat een plaatje zien over de afgelopen 400 jaar, geloof ik, in welke 90 tot 100 jaar welk land de wereld regeerde, toch? En daar zag je ook in helemaal Amerika is aan het einde van haar periode, toch? Ja, als je die grafiek goed analyseert, dan zie je dat elke 90 jaar gemiddeld er een nieuwe leidende macht in de wereld opstaat. Die ook haar eigen munt gaat gebruiken als World Reserve Currency.
De Spanjaarden hebben een tijd de macht gehad, Portugezen, Nederlanders. Gouden Eeuw. Ja. De Britten natuurlijk, het Britse Rijk. Dus gemiddeld elke 90 jaar komt er een nieuwe leider en Amerika is nu bijna 80 jaar de leider. Hè? Maar als je dan kijkt naar China, China gaat economisch niet heel goed. Toch? Ten opzichte van de afgelopen 20 jaar. Ze groeien maar met een paar procent. Dus zijn zij nu wel op dit moment in staat om die leidende rol op zich te nemen? Want Amerika gaat economisch gezien op dit moment ook iets beter nog. Ja, maar Amerika is natuurlijk over de top heen. Kijk naar de staatsschuld in Amerika, het is onhoudbaar. 32.000 miljard. Ja, dat ben ik helemaal met je eens. Kijk naar de infrastructuur in Amerika. Amerika heeft geen hogesnelheidslijnen aangelegd. China heeft niet zo'n hoge staatsschuld vergeleken Amerika. Ja. En Japan. Dus China kan nu haar eigen munt inzetten om commodity trades mee te doen. China koopt gewoon olie in met haar eigen munt. Ja. Dat is wat Amerika rijk heeft gemaakt. Ja, dat ze de dollar drukken. Dat zeg je zou ook nog. Er zijn al heel veel transacties worden al afgewikkeld. Niet, die vroeger in dollars werden afgewikkeld, die niet meer in dollars worden afgewikkeld. Ja, nog belangrijker voor China. Die worden in de Chinese munt afgehandeld. En China kan die munt gratis drukken. Ja. Dus China heeft heel goed door dat ze hetzelfde spelletje kunnen herhalen wat Amerika heeft gedaan, eind jaren 40, begin jaren 50. Dus de wereld verslaafd maken aan de dollar. Maar aan de andere kant heb je natuurlijk wel, als je vanuit een beleggersbril naar kijkt, en veel beleggers beleggen in Amerikaanse aandelen, en die zijn het misschien wel eens dat Amerika als land het minder goed gaat doen, maar ja, wil dat zeggen dat Tesla het dan ook minder gaat doen? Nee, er zijn natuurlijk nog steeds hele grote successen in het Amerikaanse bedrijfsleven. Aan de Chinese cijfers moet je altijd twijfelen. Ja. Maar goed, kijk eens naar waardering. Nvidia, wat is het? 60 keer de omzet? Ja, dat is natuurlijk een waanzin wat er gebeurt. Dus pas op jongens, er is een hoop ruimte aan de onderkant. Ja. En als ik vanuit een technisch blik naar de grote beurzen kijk, de Dow Jones, dan zijn ze eigenlijk met een toppingproces bezig. Hè, de 5e fase in Elliott Wave. En vanaf dat topniveau kan je verder dalen. En natuurlijk ook veel grondstoffen gehad. Grondstof is eigenlijk heel breed. Want ik las vanmorgen nog een artikel over dat de diamantprijs een beetje ingestort is. Ja, weet je waardoor? Omdat kunstmatige diamanten kunnen worden gemaakt in de fabriek. Dat is eigenlijk even goed. Ja, maar dat was best wel significant. Dus als je over grondstoffen, de ene grondstof is de andere grondstof natuurlijk niet. En jij bent met jouw fonds beleg je in heel verschillende grondstoffen. En dan kan je aan de productiekant, je belegt in de productiekant volgens mij en in de grondstoffen zelf. Ja. Goud is een hele belangrijke. Nee, we beleggen niet in de grondstof zelf. Dat is inderdaad een misverstand vaak van mensen. Omdat ik het veel over fysiek goud en zilver heb. Wij hebben een vergunning om te mogen investeren in beursgenoteerde bedrijven. Dus wij zitten alleen maar in beursgenoteerde grondstofbedrijven. Maar die zitten dan echt wel in heel veel verschillende metalen. 6%, 7% van onze portefeuille is uranium gerelateerd. Grondstoffen kernstralen, er komen er ook meer bij. Want dat is CO2-neutrale energie. En 13% van onze portefeuille zit in lithium. Ongeveer 40% zit in de battery metals, de batterijmetalen, waar lithium ook bij hoort, lithium, koper, nikkel. Dan zit zo'n 50% in precious metals, goud, zilver, platina, palladium. En zo proberen wij de sectoren uit te kiezen waarvan wij denken dat ze de komende jaren het beste gaan doen. Markten zijn heel erg depressed in onze wereld. Waarderingen zijn heel erg laag. Koers-winstverhoudingen in de mining-industrie liggen tussen de 5 en de 10. Wat echt extreem laag is. Ja, dat je zien gisteren, dat is vrij laag. Apple noemen we goedkoop met 25. Hè? Goud beweegt nu rond de $2000. Ja. Welke kant gaat het op, Willem? Nou, goud heeft als eerste de $2000 bijna bereikt in 2011 al. Ja. Daarna lange correctie gezien. Hij heeft nu 3 keer het hoofd gestoten aan de 2050 niveau. Veel weerstand. Maar ik denk dat goud daar doorheen gaat breken de komende 12 maanden. Waarom? Omdat heel veel centrale banken goud aan het accumuleren zijn voor de nationale reserves. En dat is heel opvallend. Dat hebben we sinds 1969 niet meer gezien. Dat centrale banken in tientallen landen zoveel goud aan het kopen zijn. En dat vertelt je wat. Maar dat is al gebeurd. Die hebben het al gekocht. Dat zit er zo in dat proces, het proces is begonnen. En dat is nog niet zo lang geleden gestart. En als centrale banken op een gegeven moment zoiets gaan doen, dan doen ze dat niet voor niks. Dat zijn niet beleggers die dat voor de trade doen. En de BRIC-landen hebben gezegd, als ze met een gemeenschappelijke munt komen of een munt die aan elkaar gekoppeld is, dan wordt die gedekt door goud, toch? Dat is gesuggereerd, in ieder geval door Rusland. China heeft het niet tegensproken. En ik zeg altijd, je moet kijken naar wat centrale bankiers doen, niet naar wat ze zeggen. En China en Rusland hebben ongelooflijk hoeveelheden goud gekocht. Ze zijn gestopt met het kopen van Amerikaanse treasuries.
Rusland heeft ze allemaal verkocht, nou, met reden, alles wordt in beslag genomen anders. Je krijgt er wel veel rente op. Ja, nu wel. Nu wel. Nou, dat helpt de Amerikanen natuurlijk. Die moeten een paar gaten dichten in de begroting. Die moeten heel veel schulden doorrollen. Ja. En daarom is de rente in Amerika op dit moment op een Voor mij is het 6% van het budget dat ze uitgeven is alleen al aan rente. Ja, het is nu meer dan 1000 miljard gaat er naar de rente. Het is meer dan naar defensie. Maar goud gaat omhoog dus. Ik denk dat goud door die grote vraag van centrale banken, maar ook vanuit gewoon het gewone publiek. Mensen hebben wel door dat die inflatie, dat iets serieus is, dat voorlopig niet meer weggaat. Ja. Natuurlijk komt de inflatie nu wat naar beneden, maar structureel ben je uit die dalende trend van 40 jaar dalende rente gekomen. We hebben grote geopolitieke spanningen, we hebben oorlogsdreiging, zelfs tussen Amerika en China wordt het steeds spannender. Ja. Dus in dat klimaat zal die vraag naar goud hoog blijven. En ik denk dat we, als we door die 2000 gaan, dat het dan heel snel kan gaan. Dan heb je ook niet een ander referentiepunt. Nee, dat heeft voor een charter territory. Hè? Ja. Een charter territory. En een andere grondstof die ik ook interessant vond, die je benoemde, over koper. Daar hebben Martin en Dix ook een paar maanden geleden over gehad. En je zei eigenlijk dat is een no-brainer. Ja. Toch om te investeren. Waarom? Nou, dat heeft te maken dat koper eigenlijk essentieel is voor de energietransitie. Overal waar stroom doorheen moet, daar heb je eigenlijk koper voor nodig. Je kan ook goud of zilver gebruiken, maar dat is te duur. Maar koper is eigenlijk de beste geleider, op goud en zilver na. En als je kijkt hoeveel koper er nodig is om CO2-neutraal te worden in onze wereldeconomie, bijvoorbeeld in 2050, hebben we bijna 2 keer zoveel koper nodig de komende 20, 30 jaar dan we in de hele mensheid hebben gebruikt. Dus er is ongelooflijk veel koper nodig en koper moet uit de grond komen. Je moet kopermijnen ontdekken. Na een ontdekking kost het 10 tot 15 jaar om een kopermijn te openen. En we moeten tientallen nieuwe kopermijnen vinden. En wij zijn gespecialiseerd in het investeren in bedrijven die nieuwe ontdekkingen doen. En er zijn simpelweg niet voldoende nieuwe ontdekkingen om te voldoen aan die vraag. En daarom zeggen industrie insiders dat de koperprijs heel sterk moet gaan stijgen de komende jaren. Ja. Nou, dat ben ik met je eens. Nee. En als je kijkt naar de grondstof, je zei het al, de grondstofprijzen staan laag, relatief staan laag. Er is dus een heel groot upwaarts potentieel, maar aan de andere kant, dat je gisteren ook al even zei van ja, maar als het natuurlijk niet goed in de wereld gaat en er komt krimp, en er komt een crisis, wereldwijde crisis, dan neemt de vraag af naar alles, dus ook naar grondstoffen. Daar is de afgelopen maanden sterk gedaald. Afgelopen jaar heb je eigenlijk een neerwaartse trend gezien, ook in de koperprijs. Als er geen wereldwijde oorlog of wereldwijde depressie uitbreidt... Maar denk je dat die komt of niet? Wat? Een wereldwijde malaise? Nou, ik hoop dat we echt een confrontatie tussen China en Amerika kunnen vermijden. Ja. En dan is het in iedereen's belang om ervoor te zorgen... Alleen een economische confrontatie, niet een fysieke confrontatie. Ja, maar dat hoeft ook niet tot een wereldwijde depressie te leiden. Kijk, centrale banken zijn al zo dood voor een depressie. Dus die zetten de geldkraan altijd wel weer open als het nodig is. Dat gaat gebeuren, denk je? Ja, dat gaat zeker weer gebeuren. Ik denk dat we nu het einde meemaken van een serie renteverhogingen. Je ziet de rente ook weer dalen op de kapitaalmarkt. Ja. Dat is een belangrijk teken. Ja. En er is best veel schade aangericht in de economie. Nog niet zo zichtbaar. Het zou me niets verbazen als volgend jaar de renteverlagingen gaan komen. Dat is goed voor aandelen. En voor goud. En voor bitcoin. En grondstoffen. Ja. Ja, eigenlijk ben je best wel positief, toch? Ja, mensen denken altijd doemdenken. Ja, je bent eigenlijk heel positief, vind ik. Ik ben een aandelenmannetje geworden. Willem, dankjewel. Ja. Ik vond het heel interessant. En ik denk voor de mensen die er niet bij konden zijn, die in deze omgeving wonen, de volgende keer dan moet u er echt bij zijn. En ik wil u nogmaals heel erg bedanken. En we gaan dit voortzetten, toch? Graag gedaan. Kom graag terug. Dankjewel.